Een fragment uit de horrorfilm Scream. Een nachtmerrie die juster voor een pad werkelijkheid wordt op de Gauma-staten in Ljouwert. Om 11:45 belt een 2 meter lange man daar in een zwarte pietenpak met een bosblommen om bij een zo'n 50-jarige vrouw. Ze doet het doorriepen en vervolgens zwarmt die man in één keer de wenning binnen en vlucht oer de vrouw heen. En ja, er ontsteert een worsteling op dat moment. Nou, de vrouw die is zo handig was, die had de man op een bepaald plak rekken met de man een gigantisch hekel aan haar. En ze had het masker van de man van de holle oor lutsen. En de man is zodanig schrokken en die is ervan teruggegaan. Er wordt niet stellen. De politie zet wel voor dadelijk een burgernetactie op touw in Kammergabjorn. 1250 mensen wordt vregen naar de oervaller uit te zien. Maar net sinds toch opvallende signalement wordt die net ontroffen. Joet wordt een groot buurtonderzoek dienen om meer informatie te krijgen over de bizarre oerval. Die vrouw is gigantisch schrokken. Die vrouw die had op dat moment dat de man eruit draaft is, had zij er door dichtlutsen. Ze had gigantische hut om hulp op, nou de buren binnen bijkwamen. En die hadden mevrouw opvangen en wij hebben slachtofferhulp, hebben nog een keer inschakelen om met de mevrouw in gesprek te komen om misschien in ieder geval een beetje tot een rustige gemoedstoestand te komen.